Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom binnen. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. Bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. Net zomaar voordraven bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. Net zomaar woestekken bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. Net zomaar bij een oor naar binnen rennen, bij mij bloeien, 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 bij mij bloeien. En mijn hand vasthouden. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordwien. Jullie hebben mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Het is een muzikant, componist, performer, maar hij doet nog volle en volle meer. Zijn naam is Douwe Dijkstra en hij groeide op het platteland van Jesterzee. Heb ik niet vertellen, maar daar geef het aan ze nog wel even nog aan. Oorleding is een vaststelling die hij dwaangeeft onder de titel Let's Get Mental. En dan hebben we het eigenlijk tussen scrapjes eigenlijk wat een nieuwe muzieksoort. Dat nemen we therapiepop. Dat mij die zou wel uitlezen. Morgen is de best Douwe en welkom. Leuk om je te wijn. Hoe is het? Ja, giet er goed. Drok. De laatste loodjes voor de voorstelling. Maar voor de rest gaat het goed. Ja, veel meer wel oké. Ja. Therapiepop. Ja. Help me even. Ja. Heb ik hier nog weer weinig op praten, maar ik maak even die titel. Ja, therapiepop. Het is eigenlijk popmuziek over therapie. Ja, therapieland. Ik ben afgestudeerd als psycholoog. Daarna heb ik de popacademie doen. En daarna heb ik nog een hele rits aan therapiehand. Dus ik dacht dat alles combineert wordt aan therapiepop. Ja, maar het gaat oertherapieën dus. Ja. Want bij de naam daar begin ik even hoor. Denk gauw het andersom, hè? Van het is popmuziek als therapie. Nee, ja, dat jaar wel. Ja, en ik hier al meestal die zijn van het is een poppenvoorstelling. maar het is inderdaad muziek, popmuziek, wat handelt over therapeutische onderwerpen. En dat, ja, en daar heb ik nog een begin aan maken. Dat breidt zich nog uit de komende tijd. Is dat een wereld op zich, de wereld van de therapieën? Ja, dat is een wereld op zich. Had ze wel eens over dat mensen in een bubbel leven. Ja. Maar bestaat er zoiets als een therapiebubbel? Ja, dat denk ik wel. Nou ja, dat jongens ook met corona. Toen voor mijn gevoel werd het nog volle duidelijker dat er een heel soort mensen, of in ieder geval kwam in ieder geval meer naar buiten dat er een heel soort mensen aan het wrakselen zijn, maar de mentale ding. En volgens mij is dat ouder dan jaren sowieso. Ik het taboe wordt steeds ietsje lichter. Maar ik geloof dat het 4 op de 10 in Nederland komt er in een leven die hem die herinnert zijn mentale problemen aan. En geen in therapie, zie je er hulp voor. En in ieder geval uit mijn ervaring, als hij daar mee bezig is, dat kist dan misschien als een bubbel of zo. Ja, dan is dat wel even een wereld waar staan in aan het omslaan best of zo. Ja. Ja, want echt omdat er een enorme, ja, ik zou bijna zeggen wildgroei is zo'n bepaalde therapieën wel eens. Hè? Ik probeer er wel eens wat over te lezen. Ja. Om jou ga ik meestal die mentaal dat het net lekker gaat in de ziekje dan ook hulp. Ja. En wat me altijd opvalt in die verhalen is dat je kan er wel uit 100, misschien wel 1000 therapieën kiezen. Ja. Het is een soort jungle of zo. Ja,
Het is enorm. Waarbij je maar volgens mij geluk had dat je het een goede therapeut onrennen met je probleem. Of shock dit? Is dit te simpel betocht of net? Nee, dat is ik. En dat vind ik het soms... dat is ik wel er moeilijk aan. Eigenlijk op het moment dat je eigenlijk heel jip zit. En moet je... en je eigenlijk soms net iets weten... hoe je die in de voet voor oren zetten met hem. Nee, dat vind ik een groot probleem daarvoor. Zo. Ja, en dan alsnog moet je er vanuit moet je op jezelf toch vertrouwen. Want je moet wel een klik hebben, mijn therapeut. Dus dan moet je soms sissen door van... volgens mij werkt het net tussen nu. En moet je iemand anders zieken. Maar dat is... dat klopt. Ja, en dan ik nog de goede therapie, wat past het. Ja. Het is een hele zoektocht. Ja, reden genoeg voor jou dus. Ja. Om daar... maar ik zeg tekst moeten schrijven of muziek? Of is muziek en tekst eigenlijk wel... Nou, ik kom uit de muziekwereld. Dus muziek is mijn uitgangspunt. Maar het zit in een theatrale wereld. En het is eigenlijk een beetje... Die Let's Get Mental is een soort van mix tussen cabaret, muziek, stand-up en theater. En... maar deze keer als onderwerp dus therapie. En die voorstelling is voor mij geen therapie. Het handelt wel eens vier onderwerp, maar ik gebruik eigenlijk die vormen om het licht in te steken. Ja. Zeg maar. Ja. Wat hast je ooit muziektherapie gehad dan? Ik zeg zien. Nou, ik heb wel, kwam die beide werelden bij elkaar? Ik heb stage gedaan in Friendship op de Korsakoff kliniek en daar bij mijn studie psychologie. En toen ben ik wel bij muziektherapie wist, maar dat ik toen een muzikant die naar muziektherapie gaat. Ja. Dat dat ik hier zeggen. Ja, ik ben wel benieuwd. Goed jongen. Ja. Nogmaals, het mooiste best. En daar beginnen we straks dieper op in. En zeker ook de voorstelling, want dat is een organisatie op zich altijd. Ja. Want het klinkt zo simpel, je op een podium staan en je doet wat, maar zo is het dus niet. Nee. Wat wordt dan belangrijk, hij ziet er heel wat in verdiepen. En wat is hij helemaal klaar? Ja, dan krijg je nog een try-out, maar hij is van die gevoel helemaal wel redelijk uitkristalliseerd. Ja, voor de première heb ik hem straks wel klaar. Maar ik heb de punten en de komma's nog even. Ja, maar vervolgens ging ik hem op tour en ik maak eigenlijk een beetje theater op een bandjes manier. Die screw ik, deelt het vestjes bij en elke show is oors. En zo ging ik eigenlijk maar die show straks op paard. En jou kom ik de rond om verder te ontwikkelen. Want ik heb al 2 try-outs doen. Dan heb je naar het gesprek en dan denk ik, daar ken ik een vestkoer of dat hoe ik ken. En in die zin probeer ik een soort van modulaire voorstelling te maken waarbij je ding eruit heel in en Riens dwank in en krijg zoals eigen popbands. Dat doen. Ja. Yesterday. Ja. Hoe wie het daar? Ja, hoe wie het in Yesterday? Ja, in jeugd dan. Ja. Beetje klassieke plattelandsjeugd gewoon? Ja, wel ja. Ik ben een buiten het dorp, Yesterday, Burn en daar dan ik wel buiten. Dus tussen de burgerijen. Ik heb van mijn 11e tot mijn 21ste bij een boer werken daar. Ik ging in Veen naar Skalen. Ik moest zo'n 20 kilometer naar Skalen fietsen en dan weer om. Dus dat was altijd een soort beweging. En altijd in de wind natuurlijk. Ja, klopt. Om het zoeken maar heen. Ja. Typisch plattelands. Qua dat, is... Ja, hoe moet ik ervan zeggen? Speelt muziek al een enorme rol doen in je leven? Ja, heel erg. Is het koptelefoontje op? Altijd. Ja, ik ben heel erg in de metal. En ik ben van mijn 15 of zo ik in metalbands gaan spelen. In Swings, in Heerenveen. En dat is een beetje punk en metal wereld, daar een beetje in. Maar er zit wat in de metal hoek. Ik zit vooral in de metal, ja. Ja, new metal, Korn, Deftones, Cradle of Filth, Gorefest, dat soort werk. Ja, dat die echt een uitlaatklep voor mij. Ja. Maar dat is ik op het koptelefoontje. Ja, altijd. Voor de afvalste keer weer een bui over de burger kriegt. Ja, zeker. Ja, zeker. Maar dat is een beetje de soundtrack van de jeugd dus. Ja, zeker. Ja. En letter is die smaakvolle breder worden, maar die metal is nog steeds waar mijn hart ik leidt. Ja. Want ik ga wat muziek van die meikriegers staan hoor. Ja. Maar inderdaad snoei hoorde metal. Want meestal zit dat wat meer in de rock wat, in de live lo-fi hoek een beetje soms wordt. Ja. Echt een metalband. Hast er ooit in zitten of net? Ja, we hebben... Daar een beetje, maar net... Letter, ik hier in mijn jeugd zit ik in... of toen ik moest studeren en daarvoor zit ik in Noir. Dat was een metalband
progressieve metal, maar in mijn Hexenhamer-tijd, kunstenaarscollectief waar ik in zitten heb, heen we het Vaticaan. En dat wie wel hele hulle Ja, dat metal. is ook nooit, hè? Ja. Maar ik dat wie weer heel erg conceptueel. We proberen zo volle mogelijk media te helden. En in ieder geval elke keer de boel op een kop te zetten. Op wat voor manier dan ik. Dus sensatie metal nam het een beetje. Dus het wie dan meer een soort van meta metal. We zien draag mij. We gebruikten de regels van de metal en we buiten naar mij. En daar kregen we dan een heel soort gezeik mee. En dat wie dan ik weer het mooie ervan. Een soort van onderzoek naar metal. Maar voor de rest, die donkere thema's van de metal, die gebruik ik wel een soort in mijn werk. Dus de metal esthetiek, maar dan in een andere vorm. Zo. Oude liefde roest niet. Hè? Nee, Nee, klopt. nee, absoluut. Nee. Nou, dan kunnen we een mooie metalplaat draaien. Cannibal Corpse. Waarom draaien we deze? Het heeft een hele grote rol in mijn voorstelling. De zanger van Cannibal Corpse, George Corpse Grinder Fisher, dat is ook een personage in mijn stik. En de muziek is ik een onderdeel van de voorstelling. En specifiek in dit nummer, Hammer Smashed Face. Ja, die komt er ook in voor. Ja, hè? Ja. Maar wat Ruud lezen werd ook dit of maar we dit maar door de verbeelding willen? Volgens mij is het wel aardig duidelijk, toch? Ja. Ja, dit is heavy metal, maar dan volledig over de top. Ze bestaan nog trouwens, ik had het even opzocht, Cannibal Corpse. In 2023, de mag al zitten, Vliegen hier, maar even wennen nog. Kwam hun laatste album uit. En dit is het nummer wat we draaien, Hammer Smashed Face. Zit op het listje van Douwe Dijkstra, Joert, mijn gast. Hij komt mij een voorstelling, Let's Get Mental, gaan we aan praten. Het is een echte muziekman, wat dat onbelangrijk. Vroeger op het fietsje, naar Squalata met metalmuziek op de koptelefoon. Over muziek, wanneer iepende de wereld verder een beetje verduisterd. Ik kreeg bijvoorbeeld oren smaak. Hoe kwam dat? Wie dat via squallen of zo? Of? Het is eigenlijk vrij lang wel gewoon hutblauw, metalblauw. En er kwam... via mijn ouders kreeg ik dan wel het oude werk mee. Supertramp, Eagles, dat soort werk. En Prodigy en dat soort elektronisch werk kwam. Maar ik wil wel bij me... dat het echt breder werd die volgens mij... denk ik wel de popacademie was, zeg maar. Toen ik psychologie al doen. Daarvoor werd echt wel een metalwereld vooral waar ik in zie het. Ik heb een concert. Ja, in Grange ben ik toen. Spieken je on en rock over net. Ja, ik weet net wat. Ja, legerjas en dat mijn patches en zo en alles. Maar soort in Grange naar je Vera en zo en Oosterpoort, Simplon, dat soort dingen. Ja. En de metal festivals bijvoorbeeld? Ja, mijn eerste wie volgens mij Dynamo Open Air toen 15 wie. Maar Slipknot en Korn en ik wie zelf Korn. Ik kon naar de hele setlist nog op mijn kop. Dat ging nog echt net. Maar ik kon ze allemaal nog achter elkaar. Wist ik ze nog, zo'n indruk maken net. Ja. Metalhead, maar goed. Ja. Uiteindelijk waren het wel even wat breder. Ik denk we was nog even op waarom. Neemt het al een paar keer. Best te lonen kwam in Grange. Ja. Het ging gekke volgorde, maar dat is eerst psychologie en dan vervolgens dan komt het op die popacademie te lonen. Ja. Ben ik wel heel nieuwsgierig naar. Wat had hij net naar zet? Nou, eigenlijk woek ik meteen al naar de popacademie, maar ik ben toen oud bezig de eerste keer. Dus toen dacht ik met wat oors. Toen heb ik eerst nog een communicatie doen. Daarna ben ik op psychologie gedaan. Ik ben een Daimai, was mijn vriendin van mij die dat al doen. En toen dacht ik, nou, met dit maar. En dat leek me heel interessant. Maar daarnaast ben ik altijd in de muziek blauw en wie het idee van naast de studie zo volle mogelijk muziek. En dan misschien dat kleben met de studie dat ik dan 4 keer mijn muziek. Dat ik mijn breem of een keer, maar dat wie net zo. Dus toen dacht ik van, dan moet ik nog maar een keer de auditie dan tot de popacademie. En toen ben ik wat al litten en toen heb ik dat doen. Ja. Ja. Want psychologie, ja, de mens, daar best nieuwsgierig naar. Wat had hij daarin dreun om toch die studie te doen? Nou, ik denk, ik heb er ook wel zo nagedacht, maar ik denk volgens mij vroeger hing je de shamaan en die doen zowel de psychologie
als de psycholoog van de community. Ja. En de medicijn, hè, de kroeden. Ja, de kroon. Maar en de muziek. Hij doe ik een beetje op een trommel slaan en nou en dan. Dus volgens mij zit het gewoon in die hoek. En daar lijkt mijn interesse. Een beetje dat ongrijpbare, dat zachte. Het ongrijpbare vertalen, zeg maar. Of het daarover hebben. En een psycholoog doet dat. Het is een hele... Je bent maar misschien aan het praten wat er in iemand omgaat. Het is net echt griepbaar. En muziek en artistiek, de artistieke wereld is krijg het gaat over hele ongrijpbare dingen. Dus in die zin viel het voor mij net heel gek dat ik toen psychologie ben gedaan. Het zit in dezelfde hoeken. Ja, het is wat een privévraag. Hoe ik net, hier is toen al een probleem met soms mentale kant van die cel. Want ik weet wel, die opleiding, dat is geen kattenpis. Volgens mij is ongeveer iedereen die psychologie giet aan. Of een kunstopleiding giet aan. Het dat mij hemzelf weer te ziek in. Ik viel iets voorkomen, ja, precies. Ja, Dus ja. Die begon het weer een soort zoektocht dus. Ja, en ik denk als psycholoog moet je jezelf heel goed begrijpen kennen, want was een keer hoor ik net begrijpen. En dat vond ik maar die studie trouwens. Was het een soort van ervaringsdeskundige geweest? Ja, maar dat vond ik eigenlijk bij die studie wel. Het is heel theoretisch en hij is met 3 maanden stage, dus er komt eigenlijk net aan taal. Maar was als psycholoog aan het werken in, ja, dan moest je eigenlijk nog in de praktijk leren, maar dan moest je eerst jezelf wel goed kennen leren. Dus, ja. Wat dat betreft. Kan ik heel confronterend lezen? Ja, zeker. Ja, zeker. Ja. Alleen wat ik zei, in die studie kwam je er eigenlijk net iets in zo aan taal, want je leert een heel soort uit een boekje. Dus ik denk dat ik letter een soort therapiehand heb, dat ik daar dat me, als ik nou wel psycholoog zou worden, dat mij een beter psycholoog zou maken. Ja, had eigenlijk meer van leert dus. Ja, zeker. Ja. En jij natuurlijk wel terug voor jou hier boeken lezen, leer wel een soort hoe de achtergrond en theorie en ding. Maar uiteindelijk ben je toch je eigen gereedschap als psycholoog ik. Dus zo. Dus hij is al, het is redelijk ongrijpbaar. Ja. Kijk eens in een creatieve wereld. Ja. Dat lijkt me ik voor mij het allermoeilijkste. Er is iets net concretiseren moeilijk, denk ik. Geen de psychologie, hoor. Dat is het werk volgens mij. Omdat en dat is dat is mijn kunst. Ik zei van je hebt een bepaald gevoel en een idee en dat moet dan dat probeer je dan zo goed dan kun je als je dat kennen om dat te concretiseren, zeg maar zo. Ja. Wat broekst psychologie in die werk nou in die muziek en die creativiteit? Het is nog nooit zo tegen elkaar gekomen als nou, want ze vregen mij wel. Daar had ze nou therapiepop, hè? Maar daar had ze natuurlijk in een andere groep zitten en op een andere manier met muziek maken, maar ik denk had het altijd een rol spelen voor die gevoel? Ik denk dat het altijd mij spelen heeft. In de zin van dat het door hetzelfde gaat of zo. Maar ja, het is nooit zo letterlijk als nou, zeg maar. Maar ja, theater. Ik heb ook theaterstikken, schrouwen zijn meer op tekst. Ja, en daar heb ik mijn personages te maken. Dus ja, in die zin gebruik je dan de psychologie. Ja. Fascinerend wat dat om betreft. Nou ja, uiteindelijk kom je uit bij therapiepop en bij het uitspreken van je naam maak ik voor een necropop denken. Daar had je aardig in gespecialiseerd, hè? Dat klopt. Wie trekt een eigen bedenksel trouwens? Of net? Ja. Ja. Hoe ben je daarop kwam? Ja, dat wie in mijn Heksenhamer die wie krijgt maar dat. Ja, misschien maar even uitleggen. Het is intussen gestoppen. Heksenhamer, wie het zei het zelf al even aan het begin van het programma, een soort van creatieve kunstenaarscollectief. Ja. Die van alles trouwens. Ja. En prachtig, heerlijk creatief zootje bij elkaar overigens. Ja, wie echt, dat die met Emiel Joorman, Adriaan Grafman en Laurens van der Meulen. En dan hebben we Sean hier. Nee, maar alles uit fretten, maar uit te fretten weer. Dat fascinerend trouwens. In allerlei disciplines en heel soort spelen, heel soort dingen maken. Het wie echt creatieve explosie. Ja, en daar kwam de necropop uit? Ja, klopt. En ik weet net precies eigenlijk wat aanleiding wie volgens mij heb ik eens een keer Inge Veskes kraan inderdaad. Hoe de Klaas Bouke. Je vertelt het verhaal even als worst. Ja, Klaas Bouke. Het gaat door een man die een auto-ongeluk rijdt. En hoe ik het dan vaak mij kreeg, hoe het dan thuis ging. Als er dan een verhaal wie van dat er iemand zich deed, hier wat het een
soort gebeurt op het platteland, dan werd er een soort praten over van op welke dik het wie, hoe let het wie en werden naar je onderwijs wie, maar net echt hoe de gevoelens of zo. Nee, kijk eens dat, hè? Ja, en daar heb ik toen een vestclubskraan dat hij pas letter dat ik zoom dat het daar ook ging, maar achteraf dacht ik van, oh ja, dat wie het. Maar vanuit daaruit is er een hele echte hoe de D ontstonden en depressie. En ben ik samen met Adriaan Graffen, dat is mijn compaan, die speelt aan de Sneu Vertoning. Ben we als twee begrafenisondernemers, jonge vestclubsstjerren en de D. Ja. En we ben na fjouwer hier, we ben fjouwer die stap wist. Wij zijn ze spelen, fjouwer die stap wist. We ben verder hier, we begonnen. En wij heel soort spelen iets van 350 shows nu. En we zijn nog een maand in Duitsland geweest. Maar Koen Haring daar hebben een documentaire opname over hoe ze daar met de D omgaan. Ja. Maar het is ik daarin het is een zwier onderwerp. Maar de insteek is luchtig. Ja, precies. Ja. Dus er zit ook heel veel humor in. Ja. Vaak wordt het bijna absurdistisch. Ja. En achter, ik show je hem soms ook in kerk en preekstoel. Ja. Wat is dat boatje daarmee? Het gaat allemaal heel intuïtief. Probeer eens dan lekker een beetje de lucht eruit te loeken of zo? Of zo van, nou jongens, we gaan een heel zwier onderwerp. Ja. Daar vertellen we eigenlijk best wel een heftig verhaal over. Maar... Ja, het gaat nooit... Ik bedenk het nooit... het wordt net betocht van tevoren. Dus het gaat heel erg op intuïtie. Maar als ik nou waarom zie, op een heel soort van dat soort dingen... binnen het vaak thema's... waarbij die bij mij in het donker zitten. En die willen eruit. Dus je wil ook net de hele tijd in de zwitte zitten. Dus om daarmee om te gaan, pomp je de lucht in. En dat doe ik automatisch of zo. Dat is net iets wat ik bedenk. Maar vaak is dat zo een soort donker onderwerp. Ja, en dan pomp je daar lucht bij. En dan is het voor de oren ook leuk om naar te zien. Ja. Maar dat is voor mij ook leuk. Het beginsel is van voor mij en voor u zoals... maar Adriaan en ons duo, we leiden een heel soort. We meidje, zwarte humor dan is dat dan, denk ik. Maar, Nou ja, want dat moet je eigenlijk vreemd van hoe jost hij zelf? Best wel zwier op een hoorn of juist net? Of best wel gewoon net bang voor zwier onderwerpen, maar ondertussen als stil denk ik wel lol. Nou ja. Of best wel redelijk, is het allemaal pittig om te leven, vies? Ik denk dat iedereen wel... zien donkere dingen heb en die heb ik. En ik probeer er daar zo goed en mee om te gaan. En dat is vaak mijn humor of mijn... Ja, maar dan komt dat zwier moeilijk hoor, snapst? Nee, nou, dit is mijn observatie. Ja. Nee, maar dat is mijn insteek ik net. Nee, maar zo komt het net door. Nee, maar die onderwerpen die binnen wel of zo. En zou wie het ik, we hebben zij zien, maar dat ding onderwijs wist, maar de Sneu Vertoning. Een heel soort show spelen. Maar op een gegeven moment wie het onderwerp, wie kleer met het onderwerp. Want toen kwam toen viel ik van het is nou wel kleer. En toen kon ik me wel beïnvloeden. Toen ben ik jou die stapt en nu stiet het weer 4 genoeg van jou het onderwerp, zodat we. Ik zeg nou ik van we binnen alweer een soort onderwijs of een show is het lang in en dan zeg ik van het feit dat we met z'n tweeën onderwijs binnen naar festivals, dat is ik een bijproduct van zo'n ding. Dus dan is het onderwerp al ietsje minder grut. Want het is een vehikel om het land in te gaan. Dus dat viel... Ja, zo viel het. Ja, nou en ik kan me heel simpel voorstellen. Dat als dat heel zwier op een hoorn is en de bericht het ook op een zwier manier... Dat is net 350% regels haast. Zo. Nee, daar is ik niks aan. En even plat zijn, dan was ik net zo vaak boekt. Nee. Ik vind er dan zelf ik niks van. En dat wie nou met mijn nieuwe voorstelling ik was zo, merk ik van ik ben met mijn regisseur Raymond Muller en Zen Roda, die had het tweede stuk of het laatste gedeelte, laatste eind regisseerd. Zie je dan ik naar het toon van die voorstelling en dan merk ik zodra het een zwier wordt, dan zakt de hele sfeer in de zaal, maar bij mij ik. En ik denk, dit wil ik helemaal net. Het idee is om... Het is voor mij net goed, maar dat is dan voor de zaal ik net leuk. Nee, het is natuurlijk een beetje maar muziek is natuurlijk iets om te entertainen. Het is je meid een leuke jongen te hebben. Dat hoeft net altijd te wijzen, hè? Maar nee, met mij wel ergens hoe gaan. Ja. Dat vind ik net erg. Maar ik wil het zelf.
Nou, dat wie voor mij nou weer een herontdekking. Dat ik als we ergens mee bezig ben en we aan binnen het meidje en ik ben helemaal naar beneden zakken. En ik denk, dat is net, daar heeft niemand wat doen. Nee. Dus, Het mij wel toegankelijk zonder dat het de inhoud verliest, zeg maar. precies. Ja, en ik hou er heel erg van contrasten. Ja. Dus het licht en het donker. En voor mij houdt dat interessant. Hoe contrasten sprutsen, dan klap ik er voor een mooie plaat van in. Van die list in ieder geval. Zitse Sneekweek. Mijn nieuwe hit. Mi makkers, die vinden mij te gek. Mi makkers, die vinden mij te gek. Mijn hitje, en als het hem niet mooi vist, dan stond mi makkers direct op die gezicht. Op die gezicht, zit een hele Ja, geweldig. Leuk dit. Zitse Sneekweek en mijn nieuwe hitje. En die zit net zomaar op het lijstje van mijn gast van jou, Douwe Dijkstra. Lis maar even uit. Dit is die maat, hè, eigenlijk. Zeker. Ben je echt met maten? Of is het business of creatief? Of, Ja, allemaal. Ja. Een maat en we hebben heel soort creatief ik doen. Daar is wel mijn begonnen, maar creatief. En, Want hoe lang ken je elkaar al? ik denk een ieder stol of nou, Ja. zoiets. En hij is dus, ik zie de Sneekweek. Een volkszanger in een panterpak die zong door soepen en knakken. En ik vind het heel mooi, want hij zongt en ik van dit is mijn nieuwe hitje. En als het hem niet mooi vist, dan stuter ik mijn vuisten recht op die gezicht. Nou, je kent dan soms als muzikant wel een beetje onzekerheid van wie mensen het leuk, wie mensen het net leuk. Maar Ja, Sneekweek zei van misschien hoor ik op de hout, ik gewoon op een berg. ik ben op de bek. Vind ik een mooi, vind ik een bevrijdende teksten, vind ik dat. Ja, daar kan ik me wel iets bij voorstellen. Nou, we hier het vaderplaat over contrast. Dit is een contrast hebben in deze uitsturing. Zit dat contrast ook in die smaak? Hebben we het over metal, hebben we het over muziek? Er is best mij een vaststelling bezig die er net om ligt. Tenminste qua thematiek in ieder geval. Jekjes van genieten. Is toen bij Sneekweek maar een potje bier mij te horsen? Of Zeker. Ja? Ja, heel erg. Ja, we ben ik een heel soort maar ook apart is naar feestjes en ja, dan steen ik vooraan echt te genieten. Ja. Hij staat altijd al hoorn of? Hoe bedoelt? Nou, gewoon dat mij genieten is van de dwarsfeesten en het horsen, het hoepapa. Ja, zeker. Altijd wel van muziek. Ja. Van mij wie mijn eerste concert wie Jetty is er in de Voeken toen ik trekje in of zo. Ik hier Piekenvel. Dus een hoepapa metal, hè? Ja, is dat hoepapa metal? Ja, weet ik, maar dat is een hoog feest gehaald, hè? Ja. Zeker. Ja. Een mooi man. Ja. Goed. Nou, dan kom ik een beetje. Dat vind ik nog. Heksennamen bestaat net meer, maar dat weer een collectief. Ja. Doe haast best in dit geval. Ik ben tol weer alweer een geerwerk, maar in dit geval. Het feestbeest, om het zo maar zo te drukken. Ja. Best een man van lange geerwerking en loyaliteit naar elkaar toe? Ja, dat over het algemeen wel. En soms houdt het ik op. En bij de ene is dat volle langer als bij de oren. Bij Adrian doe ik mijn heksennamen sowieso ik al het meeste. Je bent er op een gegeven moment mee stoppen. Ja. Waarom eigenlijk? Wie komt op? Ja, daar koek weer op. Eigenlijk Sean hier echt actief maken aan de slag geweest. Dus ietsje langer nog dat het nog wat terugpruttelen. Maar Sean hier is ik zo'n Bibels getal toch? Dat het cyclussen van Sean hier. Maar het was allemaal zo explosief. Een soort van creatieve verliefdheid toen we elkaar zien kwamen. En er gebeurde zo'n soort. Past het denk ik misschien wel bij de periode van je leven. Hè? Ja. Nog relatief jong. Ja. Het mij ook alle kanten nog opschieten. Ja. En ik kom mezelf, volgens mij, in ieder geval, ik kom mezelf, ik heb me daar zelf ik echt kunnen ontwikkelen binnen die club. En op een gegeven moment wie de koek op, ja. En Biv hebben besloten om ermee te stoppen. Het is vaak wel pittige beslissingen. Hè? Ja, en er ligt wel wat achter, hè? Zeker. En ik in de eerste periode nadat ik stapte, heb ik nog wel echt een heel tijd wel twijfelen. Dat ik dacht van, is het wel de goede keus? Want je moet het dan in één keer zelf allemaal opzetten. En zelf hoeft net alleen natuurlijk, want ik kan ook weer een heel team om je heen. Ja, maar het viel wel even dat hij een soort... Ja, je moet het weer opbouwen en je gooit wat in een vet. nieuwe wereld te komst, West gevoelsmiddag misschien wel even alleen het best, hè? Ja, zeker. En
Het heeft natuurlijk ook een heel erg voordeel als je met je vrouwen bent. Want je kan makkelijke dingen organiseren. Elkaars netwerk. Ja, je stinkt gewoon sterk. Ja. Maar goed. Ja. Het is ik wel net van niks dat we stappen binnen. Nee, en misschien ook wel weer goed. Ja, en zoals met Adriaan is het wat teruggegaan. En ja. Maar ik word op een oren... Dus alles maar hem, met Adriaan, maar we hebben zitten. Dus ziet ze. Ja, nee. Is Adriaan... Nee, maar we zijn ook voornamelijk met de sneeuwvertoning op aard. En hij zit in Burgum nou, hij er een cultuurschool opzetten. Dus we zijn eigenlijk fulltime met heksennamen toen bezig. En dat is nou net meer zo. Dus in die zin toch ik een soort zelf. Klussen voor oren. En deze voorstelling doe ik nog voor het eerste linger. We spelen in Wol. Deze simmer ik weer in het eilandprogrammering van Oeral. En dan maak je er wel weer even een duo voorstelling van. Dan gaat Adriaan en ik mij. Dat doen we gewoon omdat we dat zo'n gewoond is dat we daar stemmers in twaan. In jonge dagen. En dus dat doen we dan ook weer. Let's get mental. Ja. Wat was het verhaal wat vertellen worst? Wat het verhaal genotherapieën. Maar wat is het onderliggende verhaal? Hoe maakt mensen een hoes gaan? Met welk idee? Ik wil eigenlijk dat net te volle sturen. Wat het voor mij eigenlijk is ik wilde onderwerpen die... het gaat niet alleen goed therapie, maar ik was tjenkomst in therapie. Gewoon van die typische dingen. De hele worsteling, denk ik misschien. Ja, dat soort dingen. Dat wil ik op een soort van luchtige manier... Of zij is er in ieder geval uitkwam. Op een soort van luchtige manier dat onder aandacht brengen. En het in die zin bespreekbaar houden. Want ik zei al, het taboe het wel minder, maar er is nog steeds wel een taboe op. En hoe meer we volgens mij daar hoe praten, hoe beter. En ik heb dit net maar zo'n missie binnen dit ik ben net instorten. Het is gewoon op intuïtie is dit kalm. Zo'n gevoel van eigenlijk iets wat in mij is, wat in het donker zit. En dan wil ik bevrijden, wil ik erbij hellen. Dat ik bij mij zit. Ja, oké. Dus het is een beetje een levensverhaal eigenlijk. Nou, ik vertel... is het biografisch? Ja, zeker. Maar het wil in een artiest, wil in een kunstjas, zeg maar. Ja. Want zit er een soort theatrale lijn in? Dat is een hoofdpersoon haast nee, ik ben de hoofdpersoon. In die zin van de opzet is een soort van seminar. Let's Get Mental, dat seminar. En die mensen komen daar. En we gaan aan de slag met je mentale probleem die de zaal dan aandroegen het. Of tenminste, zou we het dan spelen. En en we gaan een hele traject bij langs van intake, behandeling, evaluatie. Zoals het normaal gesproken in therapieland ook gaat. En gevuld met muziek en dat soort dingen. Ja, correct. Ja. Wat wie voor de reden om in die wereld te lonen te komen? Wie dat gewoon simpel een burn-out? Dus te druk gewoon haast? Of wie er meer aan de hand? Ja, het wie uiteindelijk wil te druk en te drukken, dat is te volle wollen misschien. Ja, ik lees er iets van, ik stier de hele dag om en ik moest maar creatief zijn, ik moest maar produceren. Precies. Ik moest constant wat komen. Klopt. Dus die is die zelf mee een heel grote druk op lijn. En daar leidt dan vaak wat aan de grondslag. En dat heeft wel wat kost om dat wat te onderzoeken. Ja, en daar is die therapie dus van nodig? Ja. Lang mee bezig geweest? Ja, ik ben wel iets mee bezig. Ja. Mijn periodes. Ja. Ja. Maar, en dat kwam vooral omdat dat ziek is, maar net fine koerst? Of wie het gewoon het proces wat lang door had bij die? Ik zeg een beetje, tenminste... volgens mij krijgt in zijn proces... Ik was op dat moment aankist. En dat gaat dan in golven. En dus ik is net alles in één keer oplossen. En... is het oplosbaar? Ja, dat geloof ik wel. Of is het bij die slager? Ik het zo stellen. Nou, je kan nooit zeggen dat iets oud is of zo. Maar ik bedoel, ik krijg zoals... als het die zelf snijst, dan hield in lichaam dat vanzelf. En dat loop ik dat maar de geest ik zei is. Dat nemen ze het zelfhelend vermogen. Dus als je binnen wonden hebt, dan is die systeem kind dat oprommen. En dat moet soms wat stuurd worden. Daar hoeft soms alleen maar een therapeut maar naast te zitten om een veilige omgeving te creëren. Dat is dan een soort van de jodium voor de wond.
En dan kan die wond helen, zeg maar. Dus ik ben daar wel heel hoopvol in dat kan. En dat zag ik in mijn studie doen. Dat heb ik zelf ondervonden en meestal om me heen. Dat er wel is. Maar hoe dat is een proces. Ja, en ik denk, en dat bedoel ik, zeg maar, van het ding van dat. Ik denk dat ieder mens zijn ding aan rent in zijn leven. En of iemand aan een mentaal patiënt is of net. Ik geloof net zo in die hokjes. Ik geloof dat iedereen in zijn leven ontwikkelingen terugmaakt. En die perfectie bestaat net, denk ik. Dus er is net iemand die zegt, ik ben 100% zoen, ik ben 100% mentaal in evenwicht. Nee. Dat bestaat net. Nee, en ik denk dat dan, als ik denk dat... We zijn al een beetje mental. Ja, en ik denk ik door vragen dan krijg van wat was mij aan die voorstelling. En zonder echt te zeggen van wat is dan de boodschap. Maar dat is wel iets wat ik heel erg low is van een mentaal patiënt, dat bestaat net echt of zo. Ik geloof dat het bij het meeste leven krijgt dat die soms in poort breekt, dat een oor soms een kneuzing heeft in de kop of gewoon en dat wat aandacht nodig heeft, zonder dat iemand dan meteen een mentaal patiënt is. En als die discussie zo'n beetje werken, dat gewoon heel normaal is dat je daarover praat of dat en je hoeft net alles dan te vertellen, maar gewoon dat het erbij heeft. Dan ja, eigenlijk, hoe is het nou, jongen? Ja, ik heb een sportblessure en hoe is het nou? Ja, goed, ik zit even net zo lekker. Ja, ik heb in een weekend ik doe een therapie of zo. Dus dat is precies. Bedoel je het zo'n beetje? Ja, en dat het normaler wordt dat erbij heeft. Dat ik daar terug ik de handvaten die meestal bieden kunnen een beetje meer verhandelen is, omdat er ook praten wordt. Ja, nou ja, en dan als je dan die drempel op bent, dan moet je er nog achter komen wat precies omgekeerd. Ja. Dat lijkt me trouwens heel erg ingewikkeld. Hoe hast je verstudeerd? Ja. Dat vind ik me al jaren hoor. Kun je iets exact vaststellen bij een mentale, psychische probleem, aandoening? Hoe bedoel je het is altijd hoe laat mij al iets oors, denk ik altijd, of net? In de zin van... Mijn enkel is kapot, dan kom ik naar de dokter. Die zegt, nou, hij is boos, dat staat op een foto. Door de gips omheen hebben gekleerd. Dat is heel zwart-wit. Ja. Enkel kapot. Ja. Dan maar net in pols kapot. Nee, die enkel kapot. Ja. Maar bij de psychische problemen lijkt het mij dat volle moeilijker. Ja, in die zin, ze werken daar maar in DSM. Dat is, ik weet niet of dat kerst. Ja, daar had ik toevallig een interview gehad. Oh ja. En vandaar kan ik ook beginnen. En die therapeutische cycle, het is heel ingewikkeld. Want van de wetjouwer en van de ziektekostenverzekeraar, dat is een hele exacte diagnose. Ja. Terwijl het in de praktijk is het volle breder dan dat. Het rent elkaar altijd haast. Ja, maar het is wel DSM is dus een handboek waarin diagnoses staan en allemaal clusters en de PBR is daar een redelijk objectief beeld van te gaan. Ja. En ik denk ik zonder dan te zeggen van dit is het dan precies, het jouwt vaak natuurlijk wel een richting. Ja. Als het is een depressieve stoornis, dan wist wel dat het een beetje in die hoeken zit. Ja, precies. Wat al zei, een beetje in die hoeken of die hoeken. Ja. Ik denk dat. Ja. Maar inderdaad, het is volle ongrijpbaarder dan een enkel. Ja. We gaan muziek draaien. Rode Waas. Maar het noemt Doe Niet Zo Moeilijk. Ja. Trai Heren. Mooie clip overigens. Ja, heel mooi. Ja. Waarom dit? Ik heb ze toen koek ze al, maar ik heb ze op het Grijthoeken Festival zien. Het is lekker absurdistisch. Het festival Doe Niet Zo Moeilijk. Ze doen muzikaal heel moeilijk. De tekst is ook heel moeilijk. Dat contrast vind ik echt schitterend. Dus ik moet er heel van een lightje als ik het zeg. Ja. Anders is niet hetzelfde. Vreemd is niet ongewoon. Het is even wennen aan deze nieuwe toon. Apartheid is vreemd, tevens abnormaal. Maar jij laat je kennen. Noem je dat sociaal? Doe niet zo moeilijk. Doe niet zo moeilijk. Doe niet zo moeilijk. Doe niet zo moeilijk.
je was en doe niet zo moeilijk. Nou, ondertussen doen ze dat wel. Ze bestaan net meer trouwens. Dit trio uit Amsterdam. Had ik niet vertellen, trouwens mijn gast Joert. Want dat is dit op het zien. Lisje Douwe Dijkstra Joert te gast. Oorlering is een vaststelling die het nog spelen worden. Sil, let's get mental. Er is maar een man van de Friese taal, maar de vaststelling is in het Nederlands, denk ik, of net? Omdat ik denk, ik boet in Friesland de mij op een paard worst. Ja, er zit wel wat Friese dingen in. Maar het is een Nederlandse voorstelling, ja. Ja. Twijfels jij dan nog hoe of niks? Nee. Voor deze net. Nee. Heb ik een Friese set met Friese vestjes. Ik ken iets wat in een singer-songwriter ding zit, maar dat is me toch wat te serieus. En ik hier altijd al wat meer absurdistische Friese vestjes. En daar heb ik nou wel wat meer mee aan het spelen. En nou, dat is dat. En dit is een voorstelling die ik buiten Friesland speelt. Dus we beginnen bijvoorbeeld Oeral dus dan kom ik in altijd mee zo'n Zwarte Cross staan. En Zwarte Cross? Ja. Ja, dat vind ik wel mooi. Ja, een periode toen we daar voor het eerst met de sneuvertoning weer dat dan. En wie krijgen alsof ik thuis kwam. Want dat is, aan de ene kant heeft het dus de platteland en aan de andere kant heeft het de cultuur. Dus dat kan trekkers en bands. En in één keer dacht ik, op het plat, ik kwam dan nu SSC in. Ik zie dan in de bandjes en dat wie dan wel echt 12 verschillende werelden. En je wie het allemaal samen, dat wie echt, dat speelde heel goed. Uniek festival wat toch belangrijk. Daar komt je zo aan maar niet therapiepop. En dat bij die trekker en die motorrieders al een keer. Ja. En dat samen gaat, dat is vind ik fantastisch. Ja, mooi dat het kind inderdaad. Nou goed, we komen er al even op. Maar dan krijg je nog wat try-outs. Of had de première al in zicht? Hoe zit het eigenlijk? Ik heb 2 try-outs doen. Ik heb nog een soort van traject bij de popfabriek. Waarbij we eigenlijk dit als een soort van onderzoeksperiode is naar dat therapie pop. Dus ik heb 2 try-outs nog hand. Ik doe 26 januari nog in Veendam. En dan 2 februari door de première. De première officieel. Ja. Dat is dit gewoon verst. En dan, en daarna op paard. Zo. Ja. Hoe bent je al een ervaren performer inmiddels? Hoe ervaart? Is dit nog spannend? Is het nog een avontuur voor jou, vreet me op? Ja, wel zeker. Ja, vind ik spannend. Een naai ding weer. Ja. En dit is ook wel. Ik doe die Friese vestjes bijvoorbeeld ook wel lingig, maar dit is voor het eerst een hele voorstelling ik al lingig. En wat ik zei, ik doe het dan net alleen, want ik heb regisseurs, dus Sen en Raymond en Jas Blomsma helpt met de beach. Die doet de muziekproductie. En eigenlijk nog een voor de kleding, Mathilde. De popfabriek dus. Dus je bent nooit helemaal allingig, maar toch steen wel allingig op het podium. En dat is wel naai. Ja. Maar het voelt wel alsof het stiet heel dicht bij mezelf. Ik qua mixen van wat ik zei, muziek, theater, een beetje cabaret, stand-up. Je krijgt wel echt de Douwe Dijkstra Janne, zeg maar. Ja, het viel heel dicht bij mezelf. Lessen hebben we op een broeikast, wie dus een try-out heb ik doen. En dan steen ik op het podium en dan hoef ik me net oors voor te doen en dat ik me dan op dat moment viel. Dus eigenlijk een beetje die stijl die we met de sneuvertoning ik ontwikkelen hebben, dat ik hier verder zag. En daar viel ik me heel erg thuis bij. Dus ja, dat maakt het fijn. En dit maakt het een beetje die agenda voor het komende jaar, deze vaststelling en de sneuwe vertoning? Ja, en wat klussen. Maar, ja. En ik might spelen nou straks in of ik hierna de voorstelling op plakken kan spelen die een beetje tussen het zorgdomein en de cultuur inzetten. Dus bijvoorbeeld voor therapeuten. Maar daar is de komende periode ik voor hem dat een beetje hoe noemt dat gebied wat er een beetje tussenin zit te onderzoeken. Van wat voor mogelijkheden ben er allemaal. Ja. Lekker bezig dus. En lekker droog. Ja. Wat toch nog belangrijk gaat, zowel de culturele als ook de muziekwereld zich redelijk hersteld van de coronaperiode, denk ik. Hè? Dat is. Dat gevoel heb ik wel. Ja. Het kwam hortend en stotend weer op het gong. Ja, het wond hij het echt. Wie het helemaal niks natuurlijk. Nee. Helemaal niks. Nee, en dan de bekende naam die draaien dan wel hun volle zaal. Ja. Maar met dit soort nieuwe vaststellingen, kan ik me voorstellen, dan had ik een nieuwsgierig publiek nodig. Hè? Klopt. Ja. En ik had het idee dat de sfeer weer een beetje. Dat gevoel heb ik. De mensen weer wat komen en wat wollen en ik weer wat nieuwsjaren wollen. Ja, klopt. Ja.
Laatste plaats. En dan komen we uit bij, mijzelf en even nu te lezen. De Woe. Ja, What's this? Eklin. Ik een band die zit op de Pop Academie een periode hier voor mij. Zij waren er eigenlijk oud toen ik erop kwam. Ja, dit is een plaat. Ik ben de laatste tijd ben ik een beetje een soort aan het draaien. Ze gebruiken geen taal, Engelse klanken. En dat is dus een eigen taal, maar zonder dat het pretentieus wordt. Ik vind het heel hypnotiserend. Ik moet altijd een beetje aan de sfeer denken van 1984 van George Orwell. Die platenhoes. Ik kan dat net precies uitlezen. Maar ja, dus die zanger die neemt het zelf, of de bandleider neemt het zelf troostmuziek. En op een soort van melancholische manier snap ik dat wel of zo. Doordat dat voor mij dat maakt het wel rustig of zo. Ja. Bedankt. Dank u wel. Nog één vraag. Wordt er ergens op Brom komen? Nee, nog net. Nee. Succes. Hey, dank je.